Hey doe! Wat is het niet voor? Check! Deze keer een check van het ijs. Een check staat pittig aan de Alverstedentocht. Wat zeg ik? Ik ried Joet in één checkprogramma die hele Alversteden al innen. Hoesa, die Alverstedentocht gaat net terug. Het zal heven. Wat zit er meer in deze check? Leefdetips van het ijs, het Jorwet, Aliet, het Oer of Vlinders en Elske de Wal weet alles hoe muziek er leefde. Maar nou eerst... Check, shock en ontdek! Het weer heel spannend Vlienwieke. Maar het kon net. Ik heb geen goed nieuws. Wij kunnen op dit moment geen tocht uitschrijven. Het grootste gedeelte van de route is onvoldoende qua ijsdikte. De Alverstedentocht net. Spietig. En dus waard de grutte tinten niet al opzetten wie weer afbrutsen. Maar, zijn de meesten van het Alverstedentochtbestuur, je moet wel lekker het ijs opgaan. Er zijn diverse toertochten uitgeschreven en die worden nog uitgeschreven om in Friesland natuurlijk volop te genieten van de lokale ijswegencentrales en natuurlijk de lokale ijsclubs die dat organiseren. Dat is buiten kijf natuurlijk dat dat allemaal kan. En dat die in Friesland. Het weer eens een grut ijsfeest. Net alleen nog wedstrijden, zoals hier de wedstrijd om de Gouden Bal. En een hele soort toertochten. En in hielpen belsliedjaaien, dat een protte meesken op aankwamen. Het wie een mooi winterweekend. Spietig genoeg komt toen alles in een. Ik kon niet ijs willen. Zo'n snijn is het al taai waar. Op gewoon plakken zorgt dit voor wetteroerlijst. En daarom worden de gemalen aanzetten. Door het voortpompen van het wetter ontstaat er een laagje lucht tussen het wetter en het ijs. Het ijs wordt er toch heel gevaarlijk en zakken ze dan samen terug. Goed oppassen dus. Ik ried hier op zo'n beetje het begin van de Alversteden en maas betiert in Chester zetten alle wedstrijden hier aan van zo'n tocht van ongeveer 200 kilometer. Stowen, stroffelje, klunen, vallen, alles jet erbij. Ja, deze 40 zwetten is berocht, Pieterieders. Ze maakt op naar snits en dat maak ik. En Wielske hiermee met Shannon Elske de Wal, zij is gek op muziek en leefde. En misschien ik wel op ritme. Lekker op een mooie simmerjon met een paar vrienden naar het strand. Dat is wel haast het recept om verliefd te worden. Dit versje van Elske de Wal gaat dus ook over de liefde. Het versje gaat over de liefde. En het heet Come See the End in Me. En dat betekent sjug het eind in mij. Dus ik wil mij daar oud worden en zolang als dat ik leef wil ik bij die wezen. Dat gaat het eigenlijk om. Ik vind het een hele romantische gedachte. En ik ben wel wat dat betreft echt een behoorlijk romantisch type. Dat ik echt zwijmelijk in bij dat idee dat ik dan soms juist in een park juist twee oude meisjes zo op een bankje zitten. Of de zussen samen rennen, hand in hand. Dat denk ik, dat lijkt me ook wel wat. Can you hear what lovers sing? Afraid of what a heartbreak brings, and no. De binnenverzels een heel soort onderwerpen des door jonge kist. All this fuss about wedding bands. Let's be pleased with holding hands. Oh. Maar op een woorden wezen gaan een protte liedjes over de liefde. Waarom is dat eens? Er zijn zoveel vormen van liefde dat het misgaan kan. Dat is echt een heel, dat binnen misschien nog wel meer versjes oer dan dat het goed gaat. Dat iets stikken rint of dat een relatie net meer werkt. En dat zijn hele interessante, vind ik althans, hele interessante verhalen binnen dat. So come see the end in me. I want to grow old with you right next to me.
ik denk dat het conflict van de leven is dat als het heel erg verliefd bent, dan wordt het eigenlijk in je wezen. Maar er bloost altijd twee personen. En die spanning ertussen is heel interessant, vind ik. En ik denk dat heel veel scrowers inspireert om daarover te scrowen. But here I am, all dressed in white, ready to marry my man. Wat vindt ze zelfs als het allermooiste liefdesliedje? Er is een nummer van Mark Cohn en dat heet True Companion. Yes, I'll climb a mountain. I'm gonna swim the sea. En als ik dat dan hoor ik het net droeg. Dat vind ik wel echt een heel mooi nummer. Could keep you safe from me. My arms are reaching out across this canyon. Another day, trying to find my place. Caught in the crowd, I'm just another face. Elske de Wal maakt het ook wel vestjes die het ergens oor zo gaan. Maar toch komt ze vaak bij de liefde uit. Ja, maar ik schreef ook een heel soort oer dingen die dan net goed gaan of zo. Misschien omdat ik zelf heel gelukkig ben. Ja, ik vind het heel interessant oer te schreeuwen oer relaties die dan moeizaam gaan of dat die zelf opziekest of kwijtrekkest of vervinst. Dat schreeuw ik wel een soort oer, ja. Let everybody see just how I need to be. I'm always at your feet. Come talk to me. Zou je hem schenken, dan ben ik in Snits. En die wetterplatten, die kennen ze in heel Nederland. En als de wedstrijd die hier aankomen, gaan ze 24 kilometer erop zitten. 24 kilometer in het pikken Schuster. Dus voor mij is het een makje, want ik doe het door die. Daar onder het bruggetje door bij de waterpoort. Dan de bocht naar rechts en op weg naar Eilst. Soms ken ik aardig vlug, want ik ben als de Wintro Drielswiske. Dat is trouwens de tweede stad van Alversteden. En ik ben net nog terug het plakje waar het zijn komen. En ik ried nou al in. Nou, zo eens goed. Dit is het prachtige stadje Sleert. Dat is de vierde stad van Alversteden. Wolle zien hoe hastig gaat die wedstrijd dus je stempelje? Ja, voor die Alversteden toch? Nou, en dan mag je bedenken, dan is het dus nog pikken donker. Die markt is een Sleert en Balk. Die sletten me maar voor mij net al. Net zoals best is. Maar dit stuk is altijd mijn favoriet. Lekker tussen de biem, mooi in de leiter van de gasten. Ze zeggen dat 15.000 die hier al meesken hebben. Die zullen grift net zulke goede redens hebben. Het zullen wel boontjes best hebben. Dat zo'n kleerdekoor. 15.000 die verliezen. Hier in Friesland geen halve sterren vanzelfs. De wier doen nog niet eens één stad in Friesland. De leven haast nog niet mees. Lekker zo'n dag op het ijs. Op het ijs is altijd gezellig. Mijn eerste vriendinnetje trof ik echt op het ijs. Op de ijs maar weer dan. Op een jongen. In het heel Schuster. Wat hier. Toen vlinders in de buik. Als het wacht is op de oor, is het maar de vraag dat het gebeurt zoals dat was. Neem dus gewoon zelfs het initiatief. Sjoch de oren aan, luid je vrolijk en vreeg je hem als hij zin had om wat leuks met die te doen. Ik had ze er nooit te rieden. Nou, kom maar. Het valt net daar om een leuk te vinden als net mogelijk op praast. Ik vond hem met die wedstrijd. Leuk, waar is het? Begin dus altijd een gesprekje. Als nou hoi
net wist hoe het verder moest, kiest altijd vragen stellen. Hoe gaat het? Hoe voest het jood op squal? Denk dat ik win. Ik weet niet. Misschien winnen we oren. Ik ook goed. Ja, ik weet het ik net, zeker. Ik ben altijd in het douchen en dat is heel leuk, want het is altijd een vrede middag. Er zitten heel veel vankers op. Nee, het is minder als mensen niet alleen nog maar praten en net naar een oor harkje. En dan ben je soms is er solo spelen en die doen ze dan in het midden. Vreetje is belangrijk. En goed naar de antwoorden harkje verzels. En op wat voor sporten zit je? Ik zit een keertje bij rijden. En hoe vaak turnst er dan in de week, hè? 3 keer. Kom, we gaan erin. Ja. De waar. Op leuke meisken die de soort lightsje en aardige dingen sissen, wist we zelfs jedde verliefd als op chagrijn. Nee, we moeten maar op een heel dit stikje reageren. Prachtig dit hier. Ja, een mooi sneeuw. Praten zo dingen die het leuk binnen. Lightsje erbij en sjuggelkoron. Maar just dat je met beiden uit zin hebt. De boeken is vol mooie. Ja. Als de oren dingen voorgaan list, dan denkt hij dat het hem net leuk genoeg vindt. Ik ga even bij mijn politieant. Hoi! Maar juist als het op zo'n moment bij hem loopt, denkt hij... Hé, ze vindt mij leuker als die oren. We kunnen even bij die pony's. Nee, ik loop even bij die. En dan is best mogelijk dat het samen in een bingo is. Nou, ik ben in Staren en ik ga nog 66 kilometer van de tocht rijden. Staren is zo'n stadje dat zo liet is als een dwarpje. Maar mocht toch stadsdag 950 hier verliezen, hemzelf sterk nemen. Ik denk dat er maar 1000 mensen waren. Maar op een dag als de Alphen Sterrentocht, dan is het hier een gekke boel. En dan werd Staren wel 10 keer zo groot. Dan komt Staren. Arie Kooijmans en Frans Kuipers die haar losmaken van het peloton zal eens op kop. Groot applaus voor de twee koplopers, nummer 110 en 313. En dat zijn dus nog die Kuipers en Kooijman. De 41-jarige metselaar, dan heb ik het over Kooijman, niet dus Jan Kooijman. En de scholier Kuipers. Kitesurfen op het wetter, dat is hartstikke bekend. Maar kitesurfen op het ijs, daar gaat deze tricky hoor. Klaas Einde Adema is aan het ijs kitesurfen op een grote wiel bij Ljouwert. Ik ga krijg Workum achter de reg en ik ben nu in de buurt van Paraguay en ik heb nu zo'n 90 kilometer heen denk ik. En Burg, haha, geen spruit. Tot nota valt die Alphen Sterrentocht mij daar. En wilst ik even lekker van mezelf rijden kan je hiermee zijn bij Aliet. Want ik rijd dan wel lekker op het ijs, maar Aliet die zit op een prachtig plakje en dan lijkt het wel simmer. Check, show en ontdek! Valentijnsdag, dus ja, dan snapt het. Ik moest naar de vlinders staan. Als mensen verliefd binnen, zeggen ze altijd, ik heb vlinders in de buik. Waarom is dat? Nou, dat het vooral de mooiste ding dat mensen vinden vlinders lief. Nou ja, en als je verliefd bent, dan vies je een partner of vies ik lief. Dus het is vooral het liefelijke en het mooie van vlinders. Hoeveel vlinders binnen op een wereld?
Nou, ik ken al precies. Ik ken sinds hoeveel soorten er binnen, maar net hoeveel er binnen. Er binnen rond de 160.000 soorten. Zo vol? Ja, dus... Maar daar rekken zo'n motvlinders echt mee? Ja, alle vlinders. Ja, maar er zijn veel meer motvlinders als gewone vlinders, klopt. Toch? Nou, wij zijn rond de 2000 vlinders hier altijd constant vliegen. Nou, dat kan ik een beetje weten, omdat we weten wat we importeren elke week. Want, ja, importeren die vlinders hierheen? Ja, wij krijgen elke week 400 nijen binnen. En waar komen die vlinders dan bij? Ja, voornamelijk Costa Rica en dan de Filipijnen een soort. Dus die vlinders die gaan een gigantische reis achter de rug? Klopt, die binnen ongeveer 4 dagen onderwijs al. Maar wel als pop, net als vlinder. Oh. Dus, het zit zo. Vlinders lezen eikers. Ja. Uit die eikers komen rupsen. Die rupsen willen poppen. Ja. En uit die poppen, daar komen wij vlinders uit. Klopt. Dus dit zijn alle je poppen? Dit zijn alle poppen. Dus het lijkt dat het net leeft, maar dit zijn alle levende poppen. En hier komen de vlinders uit. En deze komen uit Costa Rica, toch? Deze komen uit Costa Rica. Zo, hier is de vlinder al uitvliegen. Deze is leeg. Ja. Zo, die is al helemaal leeg. Dus het kokon dat bloedt je leeg heen. Nou, die haal je wij dan af en toe uit en dan schikken we het weer in. En waarom ben je geen Nederlandse vlinders? Ja, ten eerste moest Nederlandse vlinders net in gevangenschap houden. Dus dat is mooi net iets, dat is verboden in Nederland. En ja, het is een tropische tuin zoals het wel vernemen kerst. Ja. Dus ja, daar kerst van Nederlandse vlinders is het ook vrij warm dan hier. Ben je dan nou echt voort in de winter? Waar ben die? Nou, de sjussen haast net, alleen ze verstoppen hun vaak toch in warme plekjes. En dat voornamelijk als pop overwinteren ze. Dus ze gaan in een skurre zitten of in een garage en dan just wel eens in een hoekje, ons kinderen een beetje just willen zitten. Ja. Dat is een hele grote. Ja, dat is de uilvlinder. Wauw. En als het dan goed just op die kop, just de slangenkop. Ja. En dat is puur om zichzelf in de natuur te beschermen. Want ja, de vijand is een vlinder shut. En hij doet zijn beide vleugels iepen, dan denkt die vijand dat het een uil is. Maar vlinders zijn helemaal niet bang voor mensen, hè? Nee, dat ben ze zeker net. En ja, dat is, ik wil het leuke voor Ben. Ben vindt vlinders leuk. En hoe komt dat? Vlinders prikken net. Nee. Door als de oren insecten hebben, daar ben je toch wat banger voor. Want ja, die kunnen prikken en die kan Ben zeer doen. Ja. Ja, en deze die doet echt niks aan vlinder. Ze gaan maar die roltong, maar die trechter, gaan ze in het blomke en dan halen ze de nectar uit de bloem. Dus dat is ook de belangrijkste reden waarom ja, wij vlinders goed verbinden. Die zorgt ervoor dat planten zichzelf vermeerderen kunnen. Ja, ze zorgen voor de bestuiving. Ja. Nou, Reinoud, je had misschien vlinders in de buik en je vlinders door de kas. En ja, het is eens beide lieke mooi. Tot de volgende keer. Doeg! Check, show en ontdek! Oh, Sa, ik ben in Bolsward en dus ben ik op een helte van de tocht. Aanzen komen naar de steden Haas, Frencher en Dokkum. Maar ik wil eerst even wat eten. En ik ging straks via de Blikveert naar Battelheim en dan naar Dokkum. En dan mag ik aankomen op de finish van de Bonkenveert in Ljouwert. Maar ja, daar kun je net bij wezen, want het programma is net langer. Dus, na je weekend check ik je weer en na je weekend checkst je mij weer. Houdo!